The Good, The Bad and The Ugly. Trije iconen uit de geschiedenis van de western. In Jorwert binnen dat dan de goede, de minne en de lilke. Een jongensdream, nee, dat is denk ik wat te volle. Maar het is wel iets wat elke jonge man, misschien ook wel jonge vrouw, toch wel graag wil. Inderdaad, een verhaal vertellen over cowboys, over mis die je krijgt. Alles wat er mooi geer hingt. Ja. Maar daarmee is het verhaal maar heel verteld, want... Wij spelen het op de achtergrond een verhaal. En dat binnen acteurs die western spelen. En die krijgen wij daarnaast nog in beeld. Een stik moet je een dubbele boeien dus. Hey, bedankt. Ik heb even doorgedrekken. Ik vond ik al raar dat ik er net bij stond. Stil, Harm. Ja, mijn naam is Meijler Skuurmans. Ik ben regisseur van het belofspel Jorwert. Laatste hier. Ik heb dit hier gekozen voor een western. Ik heb hem zelfs kreun. Ik ben er eigenlijk wel een beetje trots op. Maar de ploeg is ijskrek aan de lichte kant om dit weer te maken. Dat vind ik wel een beetje jammer. Dus ik moet ze coachen, ik moet er bovenop zitten om het een goed einde te krijgen. En dat valt nog lang net daar. Daar had je een idee van, maar dan hoor ik hem op. Je had niet een idee van dat film. Je zei het heel hard. Ik snap het niet in het stekeldegen. Zeg het zelf maar even. Ik ben Brecht en ik speel Jill. Brecht speelt Jill. Ja, leuk denk ik. Hè. Nou, hier hebben we een van de meest ervaren spelers. Ik de gevaarlijkste voort. Je kent zelf ook wel even zeggen. Illustreren. Waar bist? De minne. Waar hebben we hier? Heus kroegbaas in. Jelly Dekker. Jelly Dekker. Ja, Jelly en ik ben het dikke maatjes West. Het is volgens een beetje... Het is oer, hè? Nou. Beetje jammer, hè, Jelly? Hij had het wat bedoeld. Ja. Hij had het met mijn dochter dien. Ja, zij weten het alweer. Goeie... Kom maar even mooi. Howard! Hoi, ho. Marius! Warm, maatje. Sorry hè, die is verkeerd, kan ik van de verkeerde kant. Wat er geen de white stick gebeurt, gewoon ja, maar het stik vertelt gewoon dus het verhaal dat het eens liek het voor de schermen, liek het Wild West en eens is het achter de schermen een volle grotere Wild West verhaal. Zit in een familie. Dat is geniaal bepaald. Ik weet het net, wie je dat, hè? Man. Michael Frayn kreeg in 1982 het stik Noises af. Hij betocht daarin die briljante constructie waarin het publiek te zien krijgt wat er hem alweer efter de schermen van de voorstelling afspeelt. Theater die het stik in 2001 en het heette toen Wat een theater. Jorwert had hier dus een verslaan naaie versie van maken. Maar de western elementen en een weeg aan lokale grappen. Ja, maar ze zijn er niet, hè? Nee, Godverdwenen, Jorwert! In de tweede part van de voorstelling is de chaos compleet. De onderlinge passies, de conflicten en de knoffelcontragiet van de spelers nemen het stuk finale oer. Victoria, je mooi! Ik heb het daar mooi, amateurregisseur. Victoria! De goede, de minne en de lilke is nog te zien op 21 september in de Notarisstuin in Jorwert.